Oh, daar kan ik hem nog. Kijk, die ja, dat zit er gewoon niet van. Ja, dat is zo. Ja, toen de vader nog van land. Ja, dat is heel gedaan. Ze liggen hier allemaal langs het ding. Dichtbij. Kijk, hier liggen de aardjes. Kijk, aardjes voor mij. Ja! Die hebben we net toch? En dan denk ik zo warm Wat ga hier, hè? Wat ga hier? Oh wel, van die ene... Ja, oh dat is wel mooi. Twee soorten zijn het net op de rood. Niet goed. Nou ja. Dat is een insect, dat komt die. If I go like this. Ik ga ook wel een leven houden. Lekker in de dag, donkere. Ja, we hebben 10 minuten. Wat? Tot heeft 5 minuten. 5 minuten, dat kan toch makkelijk. Dan 5 minuten voor een ijsje. Dit wil je het ijs met het koekje van het ijs hebt en zit. Met Luca. Lijf van de lijf. Ja, dit is hetzelfde, Jan. Oh ja. Naar binnen gehaald. De olifant hier.
Kijk. Moet jij me doen? Also wir haben zu Gehpark machen wir heute. Gehpark? Gehpark oder Elefant? Elefant. Elefant. Zal ik even zo lopen? Heel knap. Heb je een huis gedaan? Ну, коли б привезла того быка. Привела, так до неї. Скажи ти, що Перед Михайлом мене крокодили вразили, чесно. Он один ліг, он другий ліг, он третій ліг.
Doe maar insteek in de bijkast. Bedankt voor je komst. Mooi nou en tot ziens. Zie je die hut zonder dak? Als je wil weten wat daar gebeurd is, kom dan binnen in mijn hut hiernaast. Dan vertel ik je alles. Thanks for watching, and please subscribe to our channel for more videos. See you next time.